Goedemiddag dames en heren, welkom terug bij Cultuur TV. Vandaag zijn we op de Westkruiskade in Rotterdam-West. En ik heb hier zo een dame bereid gevonden om een gesprekje met mij aan te gaan. Goedemiddag mevrouw, mag ik vragen hoe u heet? Ik ben Mavis. Goedemiddag Mavis. Kun je ons vertellen wat je vandaag gedaan hebt? Ik ben gewoon naar de Schiedamse markt gegaan. En ik ben een beetje gaan shoppen. En dan ben ik hier komen zitten met die families van me. En uw familie zijn deze mensen? Ja, deze mensen, ja. Ja. Ik ben ze even komen zien. En dan doet u dat vaker? Ja. Is er een ritme wat u doet? Doet u dit dagelijks of 1 keer per week? Oh nee hoor. Nu en dan. Zo af en toe dus? Af en toe, ja, af en toe. Ja. En wat beleeft u al hier? Gewoon mensen kijken. Dus welke tories heeft u dan allemaal? We hebben genoeg tories hoor. Tories van toen. Wilt u een tory met me delen? Nou, niet echt. Ik ben al 50 jaar hier. Al 50 jaar. Ik was 22 jaar toen ik hier kwam. Was in die tijd om naar hier te komen met een boot of met een vliegtuig? Nee, met een vliegtuig. En waar bent u altijd in Rotterdam geweest? Nee, ik heb een tijdje gebleven in Amsterdam. Amsterdam en daarna in Rotterdam gekomen. Ja. In Rotterdam ben ik gebleven tot nu toe. En wat bevalt u zo aan Rotterdam? Alles. Gezellig, die mensen. Ik heb het naar mijn zin hier. Ik heb een huis gehad. Ik heb het naar mijn zin, dus ja. En de markt natuurlijk. Ja. Want u bent vandaag naar de Grote Vismarkt geweest? Nee. Schiedamse markt. De Schiedamse markt. Ja, vroeger was het makkelijker. Ja, het was anders vroeger. Nou, hangt van je. Ik denk dat het van jezelf afhangt hoor. Hoe je het zelf moeilijk wil maken of zo. Maar als je het makkelijk wil maken, is er niks aan de hand. En, Het is van jezelf af. en wat doet u om het makkelijk voor uzelf te maken? Alles. Je dingen op tijd betalen. Geen schulden. Ja. Het is duur geworden. Daarom moet je goed op je geld letten. Ja. En u heeft dat wel gewoon onder controle? Ja. Ik heb alles onder controle. Zijn er mensen die u kent die dat niet onder controle hebben? Ik zal niks zeggen. En die daardoor in de problemen zijn gekomen? Ja. Gaat u wel eens naar Suriname? Ik was 2020 daar. 2020 was ik daar, ja. Ontwikkelingen zo'n beetje daar. Ja, soms. Ja. Wat vindt u van, Op de televisie. wat vindt u van de situatie? Ik vind het, ja. Ik weet het niet. De nieuwe... Ik hoop dat het nu goed gaat. Ik hoop het. Zou u terug willen gaan naar Suriname? Om te gaan wonen? Nee. Waarom zou u niet meer naar Suriname willen gaan? Ik ga met vakantie, maar om te wonen? Ik denk het niet. Nee, Ik heb langer hier gewoond in Nederland dan in Suriname. Nou, waarom zou u niet willen gaan? Ik heb mijn kinderen hier, ik heb mijn kleinkinderen hier, ik heb ook mijn achterkleinkinderen hier. dus u bent echt helemaal gezetteld. Ja, helemaal gezetteld. Helemaal. En is er niets wat u zou kunnen overhalen om terug te gaan naar Suriname? Ik weet het niet hoor. Je moet nooit zeggen nooit. Dat sowieso niet. Ik heb geen idee. Nee? Nee. Ik heb geen idee wat me over zal halen om naar Suriname te gaan om te wonen. Ik weet het niet. Nee. Oké. Want ik heb het naar mijn zin hier. Ik heb mijn kinderen hier, mijn kleinkinderen. Iedereen is hier. Dus ja. Dan is er geen reden om weg te gaan. Nee. Ik heb mijn families hier. Begrijpelijk. Genoeg. Dus als ik naar Suriname ga, ik heb wel een paar families daar. Maar Maar er zijn niet zoveel meer als toen ik hier kwam. Ja. Ja. Ja, dat gaat allemaal achteruit, hè? Ja. We gaan langzaam allemaal over naar de andere kant. Maar ik zeg altijd, Surinamers zijn mijn mensen. Dus als het fout gaat, dan vind ik het wel erg.
Ik vind het wel erg van de vorige regering. Want ze zei, toen die andere regering kwam, hadden ze het altijd over de vorige regering, de vorige regering. Maar die vent heeft niet eens een straat gemaakt. Dus En dat steekt. hij heeft niks gedaan. Hij goes donja mamoni. Hij goes donja mamoni dape. Mek des ma pina moro, nee. En dat doet u pijn. Dat doet pijn, ja, het doet pijn. Het doet pijn, vooral die mensen met kinderen. En wat hoopt u dat deze nieuwe regering gaat doen? Ik hoop dat ze het best doet hoor. Ja. Het zal niet makkelijk zijn voor deze regering die er nu is. Maar ik hoop het. Ik bid ook voor ze hoor, dat het goed gaat. Ik bid ook voor hun dat het goed gaat. Ja. En wilt u nog als afscheid iemand groeten? Ja, ik groet alle Surinamers, Nederland, Amerika. Want ik heb ook kennissen in Amerika en Suriname. Ja, en mijn families. En de familie. Ja. Dank u wel voor het prettige gesprek. Ik hoop u echt nog een keer te ontmoeten. Op het plein, Doelenplein of aan de overkant. Ja, misschien. Goedemiddag mevrouw, mag ik eerst vragen hoe u heet? Ank, Ank. A-N-K. Goedemiddag Ank. Ja. Hartelijk welkom bij Cultuur TV. Ja. Cultuur TV is een Rotterdamse Ja, dat weet ik. organisatie Dat die weet ik. opnames maakt en mensen interviewt. Ja. En we zijn benieuwd naar jouw verhaal. Nou, ik ben 1 september 1968 in Rotterdam komen wonen. Ook nog in deze wijk ook nog. En ik heb de wijk ook zien veranderen. En het was echt heel gezellig. Altijd gezellig geweest. En toen ben ik naar Kralingen gegaan. Ja, dat was toch een heel verschil natuurlijk. Maar ook erg leuk. Ja. En ja, ik heb hier een heleboel meegemaakt. Ook de stadsvernieuwing. Want daar op de hoek waar nu het park is, had je toen nog Simeon en Anna. Dat was een verpleeghuis. Oh, oké, ja. Ja, het beeld staat er nog, midden in het wel. park. Was dat verbonden met het klooster? Ja, en dat kwam uit op de Nieuwe Binnenweg. Dus, maar ik heb het altijd heel leuk werk gevonden. En aanvankelijk zaten er veel Cabo's, Kaapverdianen. Ja. En dan ook nog een heleboel Surinamers. Ja. Het Creoolse Surinamers, heel Ja, veel. weet ik. Dat, En heeft u deze straat zien veranderen? Ik weet zelf uit de jaren 70 en 60. Ik kan me herinneren dat de eerste palen op de lijnbaan werden gesteld. En dat ik dacht, ze gaan een speeltuin bouwen, want dat zijn palen voor de schommels. ja, nee, dat weet ik dus niet. Omdat ik natuurlijk in 68 hier pas ben komen wonen. En toen was de lijnbaan er al. Nog niet helemaal af, toch? Nee, dat was Ja. niet helemaal af. Maar Ja. het korte stuk was al helemaal af. Ja. En waar later Termeulen kwam, dat hebben ze er toen bijgebouwd, Oh, om het oké. zo maar te zeggen. Ja. Dus dat, ja. Maar ik val meer uitstekend. Ik vind het hier leuk, Ja? gezellig. En kunt u iets vertellen over toen en nu? Wat zijn de grootste verschillen? Hoe het toen was? Ja, En- toen had je heel veel oudbouw hier, hè. Ja. En Ja. dat is nu heel veel stadsvernieuwing. Want weet u waarom die huizen zo krakkemikkig waren? Geen idee. Nee? In 1895, toen wilden ze dus een centraal station gaan bouwen. En toen dachten ze van, als we die huizen hier nou neerzetten, dan wordt het heel erg snel afgebroken. Maar toen werden de plannen gewijzigd door de NS. En nu staan al die huizen, die staan er nog, maar die waren zo slecht. En toen moesten ze wel aan de stadsvernieuwing beginnen. Dat is een heel mooi verhaal is dat. Dus- Eigenlijk heel triest. Ja, eigenlijk ook echt heel triest. Ja. Heel triest verhaal. Het ging eigenlijk om geld. Ja, tuurlijk ging het om geld. Maar aan de andere kant, ze staan er nog wel. Ja, toch is er ook veel afgebroken hoor. Ja? Ja, dat het echt. En ook hier tussendoor zijn heel veel huizen afgebroken. Want dan kun je ook wel zien Ja, dat het ja. nieuwe huizen waren. Ja. Dat- Is dat veel Surinamers gekomen naar Nederland? Ik heb dat helemaal meegemaakt van de Surinamers. En ik werkte toen bij het onderwijs. En toen op een gegeven moment in de Piet Heinstraat, dat was Delfshaven. Ja. En wij gingen vrijdagsmiddags naar huis. En 's maandagsmorgen stonden er 80 Surinaamse kinderen op de stoep. Die waren met de laatste vliegtuigen uit Paramaribo gekomen. 75, in 1975. 75, ja, toen Suriname onafhankelijk werd. Ja. Dus ja, dat was wel een hele verandering. Het waren hele leuke kinderen. We hadden helemaal geen problemen mee of zo. Hoe was het die tijd? Want nu als er mensen naar Nederland komen massaal, dan zie je dat mensen in opstand komen. Toen de tijd
kwamen ook heel veel Surinamers Ja, maar dat werd geaccepteerd. en nu niet meer. Nee, nu is het wat moeilijker allemaal geworden. Maar niet alleen voor de Surinamers, maar ook voor anderen. Ja, maar kijk, de Surinaams waren natuurlijk, kwamen vanuit een voormalige kolonie. ja. En, Ik heb altijd een hekel aan het woord kolonie. ja, maar het Een overzees gebiedsdeel. ja, maar dat is het eufemisme ervoor. Ja, Kolonie is gewoon wat het was. en wij vroeger, ik ben 75, dus ik kom vast van 1950. En op de middelbare school hoorden we altijd over het Brokopondo-plan. Ja, Ja, en verder hoorde je er niks over. Suriname was Brokopondo-plan. En toen zat ik een jaar of 20 geleden, denk ik, zat ik in de trein. En daar zaten Surinamers in. En ik zeg, wij hoorden altijd over het Brokopondo-plan. En toen begonnen ze te lachen. En zeiden ze, dat was één grote sof. Want al die planten die zaten erin, dus ze kregen het nooit goed. Er zat hele plantenwoekeringen in dat water. oh, Ja, en daardoor is het nooit van de grond gekomen. goed onderzoek gedaan dus. Ja, Not. ja, dus maar dat werd gepresenteerd in Nederland. Alsof Nou, jongen, dat was een wereldwonder. En dat was helemaal niet slim gedaan. Want al die waterplanten die er zaten, die overwoekerden alles. Dus je kon nooit het water flink oppompen. Dat lukte gewoon niet. Nou ja. Dus, maar kent u dat verhaal niet? Nee, dat is mij onbekend. Maar zijn er nog andere zaken die u als opmerkelijk bestempelt uit het verleden? Zaken, Surinamers die hier naartoe kwamen. Nou, Surinamers, die waren, zeker Creoolse Surinamers, die waren ook heel ijverig. En die werkten heel vaak in de haven als lassers. Ja. Dat waren echt techneuten. Ja. En ik had eigenlijk alleen maar contacten met Creoolse Surinamers gehad. Ook niet zoveel met Antillianen en ook niet met Hindoestanen. Maar hoofdzakelijk Creoolse Surinamers. Ja, ik weet, ik ben volgens in 1963 in Nederland gekomen. En ik kan me niet zoveel Surinaamse kinderen herinneren uit mijn buurt. Want ik kom uit het West, Rotterdam-West. Ja. In Krooswijk, op de Krooswijkse Singels, zaten er heel erg veel op de scholen. Heel veel Creoolse Surinamers. Ja, en het waren voornamelijk de Creolen die Suriname verlieten. Ja, dat heb ik ook begrepen. En dan had je ook nog wel eens dat er mensen waren. En dat waren met name de Hindoestanen. Die zeiden, wij gaan in 1975, na de onafhankelijk, gaan we het land opbouwen. En daar is niks van terechtgekomen. En dat... Ik krijg de indruk dat Nederland, misschien mag ik het helemaal niet zeggen, Wij horen het graag. maar dat Nederland die zaak toch een beetje verkwanseld heeft. En dat ze het beter Nederlands hadden kunnen laten. Maar dat is mijn idee hoor. Ja, Want dat er dan meer welvaart was geweest. Want ik krijg nou echt de indruk dat er helemaal niet veel welvaart is in Suriname. Er is een sluimerende welvaart. Als je bedenkt dat de olie, de grondstoffen, de kruiden, het hout. Ja. Suriname is onwaarschijnlijk rijk. Heel rijk land. Dus het is raar, hè? Alleen al die bauxiet. De bauxiet Maar die is ook- bauxiet, dat hebben ze ook veel te goedkoop verkocht. Ja, Dus, maar ja, dat mag ik niet zeggen natuurlijk. Maar ja, u mag het niet zeggen, maar we horen het graag. ja, het is wel zo. Ja. Dus als het dan nu had gelegen, Dan was het gewoon Nederlands gebleven. ja. Maar dan was het een kolonie gebleven. Ja. Ik vind het woord kolonie altijd zo... Ja, maar je moet het beestje bij zijn naam durven noemen. Ja, Want dat is wat het is. Ja. Het is een gebied wat door de Nederlanders is geruild. Geruild. En dus het is een kolonie en dat trekken ze leeg. En toen zij op de een of andere manier genoeg van hadden, Ja. hebben ze het onafhankelijk verklaard. Ja, in 75. Ja, dus er is iets aan de hand Ja. waarvan wij misschien niet eens weten wat het is. Dat is hetzelfde als met Nederlands-Indië en met Nieuw-Guinea. Dat is ook zo'n probleem geweest. Dus ja, ik vind het heel moeilijk om er een oordeel over te geven. Alleen, ik denk dat het beter had gekund. Ja. Nou, het hoeft geen oordeel te zijn, hè. Het kan ook gewoon een visie zijn. Een mening. Of een mening.
Ja, Want dat, ja, een visie kan je veranderen, een mening ga je verdedigen. ja, precies. Dus- Maar ja, goed, ik heb hier een leuke vriend zitten. Ja? Ja, Mogen we vragen hoe die heet? Stanley, Oh, Stanley, oké. kamer 304. Maar die zit hier al bijna 20 jaar. Oh, Ja. En, ja, ik heb vroeger in de Acropolis gelegen en ik had een kamer naast hem. Naar aanleiding van een ongeluk. Maar we zijn altijd bevriend gebleven. En ik leer van hem ook een heleboel. Want ja, hij heeft meningen over Nederland. Zeg, ja, dat klopt helemaal niet. Maar wat hoorden wij op de school over Suriname? Helemaal niks. Het lag in Zuid-Amerika. Punt. Maar jullie Surinamers, die moesten sokken breien, die kinderen, in die hitte. Maar ze moesten ook nog eens een keer zeggen dat de Rijn kwam bij Lobit het land in. ja. En ze moesten weten welke trein je moest nemen naar Groningen. Ja, nou en? Ja, ik heb dat nooit meegemaakt, want ik ben hier op school gegaan. En ik heb hier ook niks over de Surinaamse cultuur geleerd op school. Ik kan mezelf moeten doen. Wij hoorden echt helemaal niks. En dat vind ik toch een gemiste kans. Want Nederlands-Indië, daar leerden we wel de eilanden, maar verder ook niks. Nee. Dus Nou ja, ik dat vind doet- het... Ja, en Nieuw-Guinea helemaal niks natuurlijk. Ja. Dat, Kolonies trek je leeg, hè? Ja, Dus dat is punt. dat is Dat is het punt. wat- Daar ja. wil je aan verdienen. Dus, Maar ik ga wel eens om 6 uur met de metro mee. En dan zit het helemaal vol met Surinamers die naar het werk gaan. ja? Ja, dat is heel opvallend. Maar die zitten er een heleboel, zeker de vrouwen, die zitten in de schoonmaak. Oh, ja. En die zijn echt heel ijverig. En dat heel gezellig ook altijd. En toen hij in het onderwijs zat en die kinderen stonden ineens in 1975 voor de deur. Hoe hebt u dat opgevangen? Hoe bent u daarmee omgegaan? Nou ja, die kinderen die waren er ineens. Dus ja, die moesten gehuisvest worden natuurlijk. Dus er werden noodlokalen gemaakt. Dat was de enige manier. Dus dat, maar dat heeft allemaal zijn weg wel gevonden hoor. Dat was Oké. dat we spraken Nederlands. Ze spraken Nederlands, want die van de Bovenwindse eilanden, die deden dat weer niet. Die spraken weer geen Nederlands. En die van de Antillen, die wilden nog wel eens een beetje papiamento praten en zo. En dat was voor ons te moeilijk. En wat mij dan wel opviel, dat met die Surinaamse kinderen die Nederlands spraken, die waren ook onzeker over de taal. Die dachten dat ze fouten maakten In de spraak? in de spraak. Want dat was met die mensen uit Nederlands-Indië ook. Die zeiden, oh, dat zeggen we toch wel goed. Die waren onzeker over de taal. Ja. Ze wilden gewoon geen fouten maken. Dat kan ik me enigszins voorstellen, want je komt in een land dat je niet goed kent. Ik bedoel, Ja. als ik in Duitsland ben en ik ga Duits praten, dan denk ik ook 4 keer na over Ja. hoe ik het uitspreek. Ja, precies. Dus dat Maar is... het mooiste vond ik wel, of het trieste eigenlijk. Ik zei op een gegeven moment tegen hem, hoe komen al die Surinamers in Amsterdam Zuidoost? Ik zei, nee, zegt hij, die wijk hadden ze toen net gebouwd en die was te duur voor de Nederlanders. En toen zijn al die Surinamers daar naartoe gegaan. Ja, want maar er waren ook heel veel Nederlanders die daar niet wilden wonen. Ja, Omdat ze het te blokkig vonden. ja. En dat is nu anders, hè? Ja, het is nou een mooiere wijk geworden. Het is hot. Ja. Nee, dat is echt leuk. Dus wat ik zo allemaal zie en dan denk ik, En nu, vandaag de dag, 2025, ik kijk naar de Kruiskade en ja, het is gemeleerd alles door elkaar. Mensen, de winkels ja. zijn allemaal anders, Ja. allemaal verschillende culturen. En al die eethuisjes hier, Al hè? die eethuisjes. Die lekkere eethuisjes. Ik vind het een geweldige straat. Ja, ik ook. Ik heb hier als jongen heel vaak ben ik hier doorheen gewandeld. Ja, Maar nu als volwassene kijk ik anders naar de stad. ja. En het is een prachtige stad. Het is een hele mooie... Ja, ik vind het ook. Ik heb het helemaal naar mijn zin hier. Al sinds 1 september 1968. Mag ik u hartelijk danken voor dit Heel gesprek. graag gedaan. Ik hoop dat u er wat aan hebt. En zijn er mensen die u wilt groeten? Nou, mijn vriend Stanley van kamer 304 hier. Die wil ik de hartelijke groeten doen. En Stan, je zorgt wel dat je morgen maar om 10 uur klaar staat, hè? Je hebt het gehoord, Stanley.
Morgen 10 uur. Dankjewel. En u bedankt. Thank God it's Friday. Wat For gebeurt er? me, it's always Friday, because I'm pensioned already. So, Oké dan. Hey, maar wat doe je dan zo dan? nou, vandaag ben ik gaan sporten van 8:30 tot 1 uur. En zo vul ik mijn dagen in de week. En dat doe ik op maandag, woensdag en vrijdag. Dus het is een goede invulling al voor de week. Je hebt een goede indeling gemaakt. Ja, dat moet je sowieso doen. Die dagbesteding is een van de belangrijkste dingen als je met pensioen bent. Je moet weer tijd kunnen vullen, anders val je in een diepte en dan is het uitkijken naar de dag van vaarwel. Van vertrek. Oké, maar heb je bijvoorbeeld tips voor mensen die op het punt staan om te pensioneren? Oh, ik zou ze aanraden om voordat de tijd zover is, dat ze alvast iets hebben om op terug te vallen. Want als je dat niet hebt, dan heb je een heel groot probleem. Of kan je een groot probleem hebben. Want tijd is heel belangrijk. Als je het niet goed kan invullen, het kan niet zo goed uitpakken voor je op termijn. Oké, omdat je het voorbijster raakt of Hoe bedoel je? omdat je niet weet wat je moet doen met je Ja, tijd? precies, dat is het. Je moet de tijd kunnen invullen. Als je dat niet weet of niet kan vinden, die balans, dan heb je een probleem op termijn. En dan kan het onvoorspelbaar zijn. Het kan zijn dat je bijvoorbeeld te veel gaat slapen, te veel gaat eten. Niet weet wat je met je tijd moet doen, dat je ledigheid hebt. En er is een uitdrukking die iets daarvan zegt. Ledigheid is des duivels oorkussen. En daar wil je niet mee geconfronteerd raken. Dus vandaar dat je de dingen rustig doet. Hey, en mag ik vragen wat voor werk je vroeger deed? Ik ben ondernemer geweest. Ik heb een beetje hier en daar wat zaken gehad in het land. Dus, In het land? Ja, hier in het land. In Amsterdam hadden we een café. Hier heb ik nog net een snackbar gehad. Ik heb ook een bellenhuis gehad ergens op de Mattenesserdijk. Dus ja, ik heb zo mijn tijd kunnen doorbrengen totdat ik de leeftijd heb bereikt waarop je dan toch de handschoen in de ring moet gooien. Want je moet jezelf niet helemaal kapot werken. Want dat is ook een van de dingen. Je moet wel aan je dagelijks brood komen. Kijk, naast je pensioen is het mooi om iets te hebben. Maar dat moet niet de overhand hebben in je leven. Werk is belangrijk. Maar belangrijk, maar vrije tijd besteden is een van de mooiste dingen wat er is. Naast het werk. Vandaar dat jij op voorhand al een plan hebt gemaakt van oké, ik ga met pensioen en dat is de indeling van mijn dag. Ja, dat is wat ik gedaan heb. En eigenlijk ben ik altijd bezig geweest met een beetje lichamelijke verzorging. En dat is sport. Ik zie het, want je ziet er goed uit. Ja, dankjewel. Nee, maar dat is mooi. Ja, als het gezien wordt, vind je het ook mooi natuurlijk. Je had er niet mee te koop lopen, maar ja, je haalt hem niet weg. Het is niet een kleding wat je... En dit is... wat er ook gebeurt, naakt of wat, zie je er hetzelfde uit. Okay, ja. Dus, en dat is wat je wil bereiken. Hey, en hoe lang woon je al in Rotterdam? Of? 50 jaar. 50 jaar, Ja. oké. En heb je deze straat zien veranderen? Ja, zo. Ik heb vroeger in deze straat gewoond. Op Middellandstraat. Middellandstraat, 110, ja, heb ik gewoond. Ja, want ze staan nu op de Middellandstraat. Daar is de Westkruiskade. Ja, Deze straat is... dat is eerste Middelland en daar is tweede Middelland.
Oh, oké. Ja, ja, ja. Je hebt het zien veranderen, hè? Duidelijk, Ja? duidelijk. Want dit ja. was vroeger een drukke straat. Maar het is nu een beetje... Ik vind het Ja, maar het is nog druk, maar ik zie meer auto's, dus wegverkeer. Die drukte zie ik nu overheersen. Maar ik zag, vroeger had je meer mensen die hier voorbij liepen. En dat is een stuk minder geworden, denk ik. Als ik, Ja, het valt mij ook op dat het meer... Het is meer auto's en veel Ja. trams. ja, gewoon autoverkeer, dat zie je het meest. Maar mensen, en vooral, vroeger had je toch dat er meer bekende mensen hier liepen. En op een of andere manier kent de een de andere en zo kwamen er gesprekken. Dus we kenden elkaar een beetje. Ja. En die cohesie is een beetje weg. Je ziet, je ziet dat er zijn veel minder mensen hier, bekenden dan. Maar ja, misschien ligt het ook aan de tijdperk, weet je. Ja. Want als je wat ouder wordt, dan heb je nu aanwas en die ken je meestal niet of die zijn niet zo zichtbaar. Voor ouderen. Ja, precies. Dus, Ja, als ik kijk naar de straat, bedoel, al die jongeren kennen elkaar. maar dat is precies wat wij Ja. toen hadden. Ja. Wij kenden elkaar hier Ja. toen, maar nu hebben we die aansluiting Ja. is een beetje weg. En nu zijn de jongeren die elkaar kennen, weet je. Dus, En dat is ook, dat werkt natuurlijk ook door in de verandering van het straatbeeld. Want ja, de groep ja. mensen minder, de jongeren op die fatbikes, op de scooters. Maar weet je wat is? Er zijn trends hè, in de wereld. Trends overal. Ja. Dus, en mensen gaan mee met die trend. En sommigen kunnen niet aan meedoen of sommigen willen niet aan meedoen. Maar meestal is het iets bij jongeren. Kijk, met een bepaalde leeftijd ga je niet op een fatbike scheuren. Sommige mensen wel. Ja, kijk, maar dat is een kleine groep. Maar die jongeren, ja, Ja. die kunnen het. Ja. Met alle risico van die naad natuurlijk. Dus dat is het. Hey, Ja? wil je iemand groeten? Oh, ik wil al mijn vrienden Rotterdam groeten. Hey, geweldig. Rotterdam. Hè? Rotterdam. Rotterdam first. Rotterdam heeft het. Ja, Rotterdam heeft het. Oké, Oh, dan. dat is die slogan. Oh, en Surinamers? Surinamers in Suriname? Nou, ik wens ze het beste toe. Want ik gun ze het beste. Dekyo krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Natambum fui ala. Dat hebben ze echt nodig. En wat denk je? Wat denk je dat er gaat gebeuren in Suriname? Ik hoop dat er een nieuwe wind daar waait met de mensen die nu gekozen zijn. En dat zij echt voor het volk gaan. Want dat hebben we echt nodig. Misschien dat ze hiermee ook buiten de grenzen kunnen kijken naar goede voorbeelden. Bijvoorbeeld, als ik social media volg, dan zie ik dat er een goede man ergens in West-Afrika is. Die Traoré. Ibrahim trouwens. Ja, Ibrahim Traoré. En hij doet geweldige dingen. En het is mooi als we niet alleen slechte dingen volgen, maar goede voorbeelden. Zoals met meneer Ibrahim Traoré. Oké. Geweldig, echt waar. Als ik die man zijn naam hoor of zijn naam uitspreek, dan krijg ik een heel prettig gevoel daarbij. Ja? Ja, echt waar. En dat is om? Ja, dat er een begin gemaakt wordt met progressie voor zwarte mensen. Want nu moet ik generaliseren met zwarte mensen. Wij moeten nu onze zaken gaan aanpakken en niet gaan kijken of wachten op anderen. Niemand gaat het voor ons doen. Zie jij? Gaat ons juist gebruiken daarbij. En er zijn een paar goeie ertussen die het goed bedoelen, maar wij moeten het zelf doen. Dus Ibrahim Traoré is de hoop in bange dagen. Ja. Ik hoop dat de wereld er naar kijkt. En vooral Suriname. Ik denk dat we daar heel veel aan zullen hebben. Ja, kijk, hij geeft die voormalige kolonisten geeft hij echt een schop onder de kont.
door die Fransen. Hij zet ze er echt uit. Ja, maar als je ook, kijk, eigenlijk moeten we realistisch zijn en durven praten. Niet alleen schelden of gek lopen doen, maar we moeten realistisch zijn door te zeggen waar het op staat. Ja, ja. En ja, velen zijn bang om contacten te verliezen, Ja. connecties. Belangen. Dat soort dingen, man, dan krijg je die hele verstrengeling daarvan. Maar als we daarmee beginnen, dan denk ik dat we op de goede weg zijn. Want het is altijd een proces, hè. En hopen dat u niet wordt afgemaakt. Zo. Want Ja. Lumumba afgemaakt. Ja, Gaddafi afgemaakt. zijn Arafat voorganger. afgemaakt. Sankara. Afgemaakt. Dus al die zwarte mannen die eenheid in Afrika wilden brengen, die zijn op een of andere mysterieuze manier om het leven gekomen. Sommigen gewoon afgemaakt, maar anderen... Inderdaad, dat is inderdaad gebeurd. Alleen, ze hebben medewerking gehad van ook zwarte mensen die geïnformeerd zijn over de juiste gang van zaken. De juiste gedachte achter de manier waarop de machtshebbers de politiek voerden. Want er was altijd iemand die hun goedgezind was, die aan de macht komt. En het is een stroomman die hun wegen versplaveit en goed houdt. En als er één is die daar tegen gaat, dan wordt die een kopje kleiner gemaakt. Kijk, dat soort dingen willen we niet meer hebben. En we hebben nu een voorbeeld waar 3 mannen alvast Ja. het laten zien. En nu is het een kwestie van dat wij gaan volgen. En daar zit ik op te wachten. Ik hoop dat wat we daar hebben nu, dat het die richting op gaat. En dat de navolging krijgt. Ja, precies. Die navolging wil ik hebben. En, vooral dat ook. Want er zijn anderen die hebben, als ze opeens het grote zeg maar, Grote geld. het grote geld zien en wat er bereikt is, dan willen ze gelijk een flinke hap daarvan hebben. En ik hoop dat we niet van die graaiers krijgen, maar echt mensen die voor het land, die het beste met het land voor hebben. Ja. Dat is waar Want, onze wens en bede eigenlijk. want die Pan-Afrikaanse natie gaat er komen. Ja, en dan Traoré georiënteerd, hè? Ja, Want- maar want- hij is de man. Ja. Want er zijn, Hij trekt de kar. want er zijn een paar waarvan je denkt van, hé, die doen het heel goed. Intussen zijn ze ook hun eigen mensen, of de buurlanden, die ook zwarte mensen zijn ze aan het leegplunderen. En die mensen hebben we ook niet nodig, moeten er ook niet... dat is niet wat de geest van die Pan-Afrikaanse gebeuren. Dat is niet de geest daarvan. Maar het ruikt naar stroommangedrag. Ja, zodra dat zich voordoet, dan ruikt het daarna. Ja, Oké, wie betaalt je? ja, precies. En met een beetje ervaring van de afgelopen 20, 30, 40 jaar, Ja. zelfs iets langer, Ja. kunnen we snel dit soort dingen doorprikken. Misschien kunnen we niet gelijk wat aan doen, maar we kunnen het wel signaleren. En zodat anderen horen wat er speelt. En ja, hoe meer mensen het weten, hoe meer kans er is. En hoe meer het gesteund kan worden. Precies, dat er meer steun Ja. komt. Want hoe meer mensen dit bericht horen, hoe meer mensen er steun aan kunnen geven. En dat is wat wij doen. Want als je het goed bekijkt, kijk, er komen veel Afrikanen naar Nederland. Of naar Europa. Ja? Mensen klagen in Nederland over al die asielzoekers. Maar die asielzoekers komen ergens vandaan. Ja, Die komen uit landen waar vaak de regering volledig ondersteboven gehaald is. Het land geplunderd wordt. Multinationals het land plunderen. En de mensen die daar voorheen wonen, die moeten vluchten. Want dat zijn tegenstanders van het regime. Als die plunderingen stoppen, dan komen die asielzoekers ook niet meer.
Dus eigenlijk heeft Europa de baat bij als die multinationals stoppen met het plunderen van Afrika. In principe, dat is duidelijk zo. Dat is duidelijk Toch? zo. Kijk, als je op eerlijke, gelijkwaardige manier handel gaat voeren, op voet van gelijkheid met mensen omgaat, dan bestaat de kans veel minder dat mensen zich afhankelijk voelen van anderen. Want dan kunnen ze ook hun eigen boontjes doppen meestal. En ze kunnen voorbeelden van elkaar halen om zeg maar, te stoppen in de zeg maar, Ontwikkeling van in bijvoorbeeld structuur. Ja, want we kunnen van elkaar leren. Alleen, men wil ons niet de goede dingen leren. Ze willen ons meer leren om te... om, consumeren. ja, ze proberen, maar dat is wat ze creëren. Hè. Er wordt een consumptiecultuur gecreëerd, maar geen goede economische cultuur. Nee, en dat is wat de mensen eigenlijk nodig zouden hebben. Maar zij kunnen niets vergaren. Hun eigen grondstoffen, die worden ruw naar het buitenland verstuurd bijvoorbeeld. En worden daar 1000 maal verkocht. En dan wordt het teruggebracht naar het land Ja. van herkomst. Oké. En dan kost die opeens 10 à 20 keer duurder. 100 soms. Vaak genoeg. Ja. Maar velen hebben dat niet door. Die denken van, dat komt wel goed. Ja. Maar Ze hebben heel hard gewerkt om het te verwerken. En dat soort gekke dingen. En daar moeten we eigenlijk heel serieus naar kijken. En daar vanaf proberen te komen. En Ibrahim Traoré. En hij is het voorbeeld die dit heeft ingezien en verandering erin heeft gebracht en probeert anderen wakker te maken voor die gevoelens, voor die ideeën. Zodat zij ook in het SEMA kunnen groter kunnen worden, ontwikkeling kunnen brengen, hun eigen mensen kunnen voorzien. Want vaak genoeg kunnen we ons eigen land, onze eigen mensen niet genoeg voorzien in de behoeftes die eigenlijk voor oprapen ligt in het land. Eigenlijk. Basisbehoeften. Ja, ook basisbehoeften. Want als je een land hebt, moet je mensen leren het land bewerken. Ja. Het land technologie verbouwen. ontwikkelen Of dat. iets zelf ontwikkelen. Sowieso ga je moeten eten. Dus je gaat het land moeten verbouwen. Sowieso. Oké. Dat zijn een van de belangrijkste En dingen. Traoré doet dat. Kijk. Onderwijs gratis. Hey, hoe is het man? Goed man. Gratis onderwijs. Maar ook het klimaat. Ja, infrastructuur. Ook het hele klimaat voor al deze ontwikkelingen creëren voor mensen. Want dat zijn de belangrijke dingen wat we eigenlijk nodig hebben. Heel fijn. En ik denk dat we gaan er komen met, moeten elkaar een beetje verlichten. Een beetje de boodschap doorgeven. Er zullen altijd sommigen zijn die denken van hij kletst weer of joh, wat ga jij kunnen veranderen. Ik ben blij. Maar in een collectief valt er heel veel te halen. Ik ben blij dat je dit vertelt. Ik ben blij dat je dit vertelt over Ibrahim Traoré. Want dit verhaal, mensen moeten dit weten. Dit verhaal is gaan het groeien. Want ik hoor steeds meer mensen over Ibrahim Traoré praten. En ik volg hem een beetje. En ja, nee, dankjewel. zonder meer, echt. Ja. Hey, jij ook bedankt. Ik vind het Oké. geweldig. Ik vond het leuk ik vind het geweldig dat ik dit op mijn manier even kon zeggen. Ja. Ja, misschien dat dat ook meewerkt dat ik een paar mensen aan het denken zet die ook dit soort berichten meer gaan opzoeken. Oké dan. Ja. Dankjewel. Hey, Hey, yes, good, thanks, ook man. namens Culturo TV. Oké, thanks Culturo Yes. TV. Okay. Dankjewel. Oké dan. Dus, wat kom je doen? Ik kom even naar het Go to Diamond, even kijken wat de waarde van een paar sieraden zijn die ik om heb. Ja, En wat voor sieraden zijn dat, als ik vraag mag? het zijn een paar mooie kettingen eigenlijk van goud. Dus ik wil even weten wat de waarde daarvan is. Goudprijs is gestegen natuurlijk, dus ja. Hey, maar ik zie ook een gouden horloge. Ja, maar die is niet echt goud, hè. Dat is gold-plated of hoe ze dat noemen ook, hè. En die armband? Hetzelfde geldt voor deze ook. Ook Ja. gold-plated? Juist, ja. Oké. Mhm. Dus, maar je gaat eventjes checken wat het waard is. En als je weet wat het kost, wat ga je ermee doen dan?
Nou, eigenlijk helemaal niks. Ik ga gewoon bewaren, hè. Bij me houden met de jaren, kijken wat de prijzen doet. En dan wellicht als ik het ooit nodig heb, dan gebruiken we het. Maar Paramaribo Flora A, dus dat. Oké dan. Ja, En hoe lang ben je hier? ik ben hier al vanaf mijn 5e. Ja, vanaf je 5e? Yes. Oké dan. En altijd in Rotterdam? Altijd in Rotterdam. En altijd hier zo in deze buurt? Nou, we waren begonnen in Kralingen, dat is in Noord, hè. Nu zijn we in West. Nee, Oost. Is het? Kralingen is Oost. Kralingen-Oost, oké, Ja, excuus, Kralingen. Kralingen-Oost. En dan, nu woon ik in Zuid, dus ja. Oh, oké. Ik heb een eigen woning in Zuid, dus het leven gaat lekker. Oké Ja, dan. toch. En het goud, is dat een manier om een appeltje voor de dorst? Nou, niet eens per se, want zoals je kan zien heb ik ook nog zilver om, dus het maakt niet echt uit voor mij. Maar ik vind goud toch wel iets dat bij de Surinamers hoort, hè. Dus ik weet niet, het voelt me lekker als ik het om heb, weet je wel. Ja, dat eigenlijk. Lekker. Lekker. Dank u wel. Oké dan. Yes. Oké, nou dan mag ik je bedanken voor dit interview. Uiteraard. Thanks. dankjewel, hè. En next time. Yes? Goedemiddag. Nee, het is eigenlijk goedenavond. Goedenavond. Mag ik vragen hoe je heet? Joke. Hallo Joke. Wij zijn van Culturu TV. En we wilden graag weten hoe jouw dag was. Ja, wel goed. Ik heb eigenlijk gewerkt, schoongemaakt. Dat is het eigenlijk. En wat voor werk doe je als ik vragen mag? Ja, schoonmaken. Ja. En dat Huishoudelijk. ook in de huishouding? Oké. Ja. En zijn er dingen die je aandacht getrokken hebben vandaag? Ja, het weer. Het was best wel mooi weer vandaag. Dus ja, een beetje fietsen vind ik altijd wel leuk. Ja, want ik zie dat je behoorlijk in de fietsen zit. Ja, En dat daar een speaker achterin ligt. ja klopt. We doen altijd muziek onder het fietsen. Oh, oké. Dan zetten we de muziek aan en dan tijdens het fietsen. En van wie is die andere fiets? Vraag mag. Ja, die is van Peter, die is hier in de GSM-winkel. Oké, en die is even iets aan het aanschaffen. Oké, en waar komen jullie nu vandaan? Ja, wij komen van de Koolsingel vandaan. Van de Koolsingel? Ja, En hij komt van Zuid en ik kom van de Koolsingel. jullie hebben elkaar daar ontmoet? Nee, ja, we kennen elkaar al lang. Dus. Ja, nee, Ja. begrijp ik. Ja. Maar jullie hebben elkaar daar ontmoet vandaag. En Ja, zijn klopt. Jullie zijn nu onderweg naar? Ja, gewoon een beetje rondfietsen. Oh, een beetje gewoon op de vrijdagavond, want thank God it's Friday. Ja, precies. Oké, Ja. en nu ga je dus... Die, is goed. En wat is Peter? Wat is Peter? Gewoon een goede kennis. Oh, oké, Ja. die mag er zo meteen ook bij komen, want kunnen we ook hem wat vragen stellen. Ja, Want misschien heeft hij ook wel een goed verhaal. verhaal, ja. Dat hij in Misschien. Zuid heeft meegemaakt. Want Ja, hij kan komt uit ook. Zuid. Ja. En ja, je weet nooit wat iemand heeft meegemaakt. Nee, van Zuid ja, komt. precies, dat weet je nooit. Ja, Hey, maar ja. vertel, jij komt uit Rotterdam zelf? Ja, Ja? En hoe lang woon je hier al? ja, heel lang. Eigenlijk mijn hele leven. Ik ben niet geboren. Je bent hier geboren. Ja, En in Zuid, ik bedoel in het westen? beste. Westen, oh Ja. je bent West. Ja. Oké, en hoe bevalt het zo? Ja, wel goed. Ja? Ja. Best wel goed. Zijn er zaken die je veranderd vindt? Die beter geworden zijn? We willen water, alleen water, klaar. Nou ja, wat verbeterd. Ja, wat moet ik zeggen? Er is niet veel verbeterd, vind ik. Het kan wel wat beter. En wat zou er beter kunnen? Ja. Ja, ik weet niet. Het lijkt wel of de mensen steeds een kort lontje hebben, dat lijkt het net. Je zou willen dat mensen een langer lontje zouden hebben. Juist, precies. En Ja. dat er meer verdraagzaamheid zou komen. Juist, ja. Dus je ja. vindt dat er mensen onverdraagzaam zijn geworden Ja. in vergelijking met vroeger. Ja. En dat zit hem in? Ja, de manier hoe ze praten. Ze zijn gauw boos. Dat soort dingetjes. Oh, Ja, oké. ja. En ja, heb je daar een oplossing voor? Nee, niet echt. Niet een oplossing Nee. voor. Was er bij waar? En als je nou zelf iets zou kunnen doen, wat denk je dat ze zou kunnen doen? Ja. Ik denk dat je daar heel weinig aan kan doen. En stel nou dat je vraagt waarom iemand dat doet. Ja, ik denk dat dat in de mens zit. Ik weet het niet. Ik zou het echt niet weten. Daar Maar- heb ik geen antwoord op. Maar het zit niet in je aard om dan te vragen van, maar
waarom bent u zo boos? Nee. Is wel erg makkelijk, hè? Ja, dat is zo. Dat is waar. Ja. Het zijn een paar woorden. Klopt. Ja, maar dat zit er niet in. En waarom zit dat er niet in? Ja, ik weet het niet. Ik weet niet hoe dat komt. Ja. Heb je het wel eens geprobeerd? Nee, nog nooit. Misschien moet je eens proberen. Ja. Gewoon vragen, op een vriendelijke toon natuurlijk. Waarom ben je zo boos? Ja, misschien wel. Ja. Misschien helpt dat wel. Ja. Het zou zomaar kunnen helpen, hè? Want dat weet je dus niet. Ik moet zeggen, ja. Hij heeft zijn loltrappers aan. Ja. Vrijdagmiddag. Ja, precies. Thank God it's Friday. Ja. Oké dan. Hey, nou ja, ik wil. Ja, hij is heel erg druk. Dus, ik ben heel blij dat je ons even te woord hebt willen staan. Ja. Is er nog iets? Wil je nog iemand gedag zeggen? Nou. In Rotterdam of in de rest van de wereld? In Amerika of in Suriname of op de Antillen? Nee, ik zou niet weten wat. Wie? Nee. Nou, het enige wat ik graag doe is zingen. Dus, je zingt? Ja. En waar zing je? Ja, gewoon. Eigenlijk zelfstandig. Ik vind het leuk om te zingen. Het is gewoon privé? Ja. Of professioneel? Nee, privé. Feestjes en zo. Vind ik hartstikke leuk om te doen. Oké, nou, wat voor soort feestjes doe je dat dan? Ja, bruiloften, cafés. Eigenlijk voor alles. En dan kan je geboekt worden door... Ja, precies. Ja, doe ik heel graag. En hoe kunnen mensen je nou bereiken? Ja, eigenlijk via de YouTube of eigenlijk via. Via. En je staat ook op YouTube, dus zeg je net? Nee, nog niet. Nog niet. Oh. Dat zou ik wel willen doen. Werk van maken. Dat moet werk van maken. Oké dan. Hey, en wacht, ik zie daar een Feyenoorder staan. Ja. Feyenoord? Ja? Kom er even bij. Als je wil natuurlijk, hè. Ik ga jou niet omdraaien. Het ziet er veel te groot uit. Hey, maar serieus. Dankjewel voor het interview. Dankjewel voor het hele fijne gesprek. Prima. Hij is terug. Jullie kunnen verder fietsen. Ja, wij gaan verder fietsen. Ik ben wel erg benieuwd wat hij in Zuid gedaan heeft. Maar dat ga ik hem niet vragen. Wat ik in Zuid gedaan heb? Ja, wat heb jij in Zuid gedaan? Ja. En dan gaan jullie lekker dansen. En dan, We gaan fietsen. en dan fietsen jullie? Met de muziek. Oké dan. Jullie zijn sfeermakers. Ja, eigenlijk want je wel. zingt. En je maakt... We houden van feestjes. Kijk. Alleen er zijn geen feestjes. Dan maak je feestjes. En dat is een instelling die ik erg onderschrijf. Hè? Ja. Hey, je kent het Bert en Ernie? Ja. Ken je die? Ja, die ken ik. Ja. Je weet het, hè? Ja. Maak er wat van. Ja. Maak er wat van. Ja. Als je ontevreden bent, Ja. doe er dan wat aan. Ga ik zeker Oké doen. dan. Ja. Oké, dankjewel. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Hoi, hoi. Ja, goedenavond dames en heren. Dit was het dan. Cultura TV op de, het is het, 19e juli 2025. Mijn naam is Dennis Rutsch en ik groet u. En ik hoop u de volgende keer weer te mogen toespreken. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie, nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tata Mea o de ook toe aanwezig.
Helen Meynals is uw gastvrouw. Poku Odefu, Arki Tori. Master Kaseko. Big Time, Op Maat, Pasensi Familie en Esse en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets €17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 s'nachts. Na Vosteng Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com for the generation then.